Onder toeziend oog van de vrienden van het Singelpark en het buurtcomité Hoge Woerd plantte de gemeente maandag een boom op het Veerplein. Het is de bedoeling hier echt weer een groen plein van te maken. Het is nu een heel verhard plein. Bomen staan ook in het groen. Dus het idee is om de route te verduidelijken en zoveel mogelijk plantvakken met allerlei inheemse beplanting toe te voegen. Met zitplekjes op verschillende locaties. En waarom inheemse planten? Vanuit de biodiversiteit is dat altijd wel gewenst. Het zijn aantrekkelijker voor de insecten, voor de vogels. Dus daar hebben we bij dit project echt op proberen in te zetten. De botanische curator van het Singelpark, Dr. Rini Kooi, is dolblij met het extra strookje groen in de stad. Er komen steeds meer mensen te wonen. We hebben absoluut groen nodig in de stad. Dat is goed voor stress, voor mensen om te ontspannen. Maar het is ook heel belangrijk voordat een schone lucht hier komt. Ik wil niet zeggen dat ik uit mijn hoofd weet welke soorten hier allemaal komen te staan. Maar er is wel heel veel aandacht geschonken aan dat wat door bijen en andere insecten wordt bezocht. En ook is gelet op inheems materiaal. En dat is natuurlijk heel belangrijk. Dat vindt ook duurzaamheidswethouder Ashley North. Klopt, we willen eigenlijk weer steeds meer projecten kijken hoe kunnen we materialen opnieuw gebruiken, zodat we CO2-uitstoot voorkomen. Hier doen we dat ook. Inderdaad, bomen die elders gekapt zijn, die gebruiken we hier om daar mooie bankjes van te maken bijvoorbeeld. De herinrichting van het Veerplein en omgeving zal enkele maanden in beslag nemen.